Dat gebeurt vanmiddag in het oefenpadje Jong Cambuur Jong AZ, waarin Van Veen zijn debuut maakt van Cambuur. Maar in de 20e minuut wordt hij al wisselen. Dat kind er nog wel bij, na het verlies in aardsrivaal Heerenveen en sneun de vuurwerkbom. Ja, wie te verlenen, ja, eigenlijk hier wel een punt verdienen, juster. Maar wat je sneun gebeurt, ik moet zeggen, vind ik schandalig. En het had niks met voetbal nu te staan. Het wordt niet zo, het wordt niet met voetbal. En ik denk als je je realiseert dat je zoiets bent in een stadion en je goed zit op het veld, dan moet je eens heel goed nadenken. En als je dat niet doet en je doet zulke dingen, ja, dan ben je niet goed bezig. Hier gebeurt het bij de sneurstraining. De steward wil vuurwerk dat door een eigen supporter op het veld smieten is, fotskoppen en dan gaat het mis. Het was natuurlijk een enorme klap voor ons, zowel letterlijk als figuurlijk. We komen hier met bijna 3.500, 4.000 supporters om die jongens nog een laatste boost te geven voor de belangrijke derby. En dan gebeurt zoiets en daar zijn gewoon geen woorden voor. Ze is mijn succes opereert in Greens. Het slachtoffer liet dus weten dat het naar omstandigheden goed gaat met haar, maar dat ze er nog net op tijd is om mij de passen te praten. Uiteraard gaan we dit ook nog evalueren en kijken van hoe heeft dit zo kunnen komen. Wat kun je nog meer doen? Moet je alles gaan fouilleren? Ik denk dat we echt optimaal hebben ingezet. We hadden 25 stewards, de sfeer was goed en ja, dit is niet te voorkomen. Spelers komen het veld op en je wie een stemming, het weer geweldig. Nou, en dat maakt zichzelf zo mooi. En dat slaat dan in één, slaat het helemaal om. Het is in één keer het helemaal gebeurd. Daar gaat het raar. En waarom doe je het zo nou? Je bent de derde dag van oor.